Na het verlies van NEC tegen Almere City staat zondag de kraker tegen de Graafschap op het programma. NEC mag afreizen naar de superboeren die met ruime cijfers verloren bij Jong AZ. Beide teams hebben dus wat goed te maken. Trainer Rogier Meijer denkt dat er zeker kansen liggen voor NEC. Nou ja, je hebt denk ik van de week ook de wedstrijd gezien. AZ de Graafschap, hadden ze veel moeite in het verdedigen, waren ruimtes groot. Nou, dat is misschien een wedstrijd op zich. Ik denk alleen dat we zelf moeten voetballen. Dus ook durven te voetballen, ook als ze ons onder druk zetten. En dan denk ik dat er ruimtes ontstaan. En dan hebben wij wel snelheid en loopvermogen om kansen te creëren. Maar we zullen aan de bal denk ik beter moeten zijn dan afgelopen wedstrijd. En durven voetballen. Ja, zondag een leuke wedstrijd gaan verwachten. Ja, dat verwacht ik zeker. Omdat het beide teams zijn die willen voetballen. Vooruit willen ook. Wat ik al zeg, in een mooi stadion, een mooie strijd. Leuk. Zondag verloor NEC thuis met 0-1 van Almere City. En volgens Jordi Bruin moet het beter. Ik denk dat vooral aan het balbezit lag. Ik denk dat zij ons vrij goed onder druk zetten en het ons lastig maakten. Verdedigend hebben we eigenlijk niet zo heel veel weggegeven. Dus dan moeten we vooral hetzelfde blijven doen. Dus ik hoop dat we wat meer grote kansen kunnen creëren tegen de Graafschap. Als een van de wat ervarenere spelers binnen de ploeg krijgt Jordi regelmatig wat vragen. Kijk, Edgar is er vandaag bijvoorbeeld niet. En dan merk je toch dat ze dan ook bij mij terechtkomen. Dat doen ze, de middenvelders, dan normaal gesproken ook. Maar als Edgar dan wegvalt, dan krijg je net even wat meer vragen. Maar dat is alleen maar goed, want kijk, als zij dingen gaan vragen, dan willen ze ook echt leren en beter worden. In plaats van dat je de hele tijd dingen moet vertellen, dan op een gegeven moment ben je er dan ook wel klaar mee. Zondag speelt NEC al om 11:15 uit bij de Graafschap en is te volgen via de radio bij RN7.